Dat je moet weten welke naam je aanneemt. Want die naam kan je leven beïnvloeden. Je begrijpt toch? Ja. Maar Taliban, ons ref Sabif, Taliban toch? Volg je die Taliban zelf? Na tof, Tori. Ja, we volgen die. Maar, a Taliban ja no deso, ik terroriseer niemand. Ik terroriseer niemand. Allemaal zit ik kennen, maar ik snap dat, shoot man. Altijd moet ik kan niet nooit met deze terroriseren. Soms, of misschien ook niet. Maar ik kan geen ene moment serieus zijn. Wie is naar klas, wie is P. Kijk. Zit je nog op school? Ja. Oh, Ja. waar zit je op school? SAO. Van de Graaf van Bergstraat. Oh, technische opleiding en zo Ja. hebben ze daar toch? Ja. Ja, want ik ken SAO van Geiersvleet. Maar jij bent van de Graaf van Bergstraat? Ja. Oké. Welke richting? Elektro.